Het is alsof het Argo geweest en het LVK is van start gegaan. Net hiervan afgesloten met het nummer van vorig jaar, vandaag door W3. En we gaan nu kijken wat er gaat gebeuren in de verdere nummers. 19 stuks gaan het nummer presenteren en we nemen het gewoon gezellig mee. Het is nu 2 uur van tevoren, Argo. En we gaan eens kijken hoe het met zijn voorgesteld is. Wie zijn de zenuwen? Nou, het begint een beetje te kriebelen hoor, maar het veld nog wel mee. Dadelijk, voordat we naar boven lopen, voordat we bij de bühne staan, dan begint het echt weer. Dan wordt ze echt wel een beetje zenuwachtig. En dan bouwt een druk zich toch wel op. En wat merk je dan? Nou, de buurt wordt opgewonden, dan moest die bühne op. Een hoop volk, vuurdig en ja, dan moest het toch maar even gaan doen. En dat is toch wel heftig. Wie staat er met de zenuwen? Het gaat nog wel, maar het wordt wel steeds meer. Ja. Wat merk je dan? Het begint een beetje warm te worden en een beetje klamme handjes. Ja. Echt spannend? Ja, zeker, tuurlijk. Het zijn nou 2 nummers geweest, wat vond je daarvan? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Het zijn allemaal toppers. Alle 19 die staan zijn toppers. Dat is gewoon. En wie stond de zenuwen aan deze kant? Ja, het begint zo een beetje kriebelig, zo, maar dat is wel heerlijk. We waren net aan het zeggen van wat chic dat we hier weer gewoon BMW gezien en dat we hier weer staan en het begint nog wel weer lekker zo te komen, ja. Het zijn dus gezonde zenuwen. Wat bleef? Gezonde zenuwen zijn Ja, het. misschien niet zonder zenuwen, maar ja, dadelijk komt dat vast. Ik wil me nog de 4 nog hier is pauze, hè. Het zijn wel gezonde, dus geen vervelende, maar wel gezonde. Ja, dat komt gewoon allemaal. Even klappen voor die meisjes van de Reuver. Goed zo! Ik zie nog, dat is ook zo leuk, hè. Goed zo! Hallo. Hey. Wie ging het? Lekker, heerlijk. We waren zo'n vies om door te staan. Op het moment dat ze er steeds krijgen die vlam, ching, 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 ching. Is dat zo? Nou zo duik nog? Ja, absoluut. Absoluut. Dat blijft speciaal, dat blijft spannend, daar blijft ze zenuwen voor hebben. Het blijft iets bijzonders. 3,5 minuut en helemaal leeg zien. In 3,5 minuut alles, normaal dus een optreden, alle voor 3 keer. En nou in 3,5 minuut geeft ze alles wat ze kent geven. Krijg je reactie van de zaal, ja super, dat is het leukste wat ze kunnen hebben. Wat verwacht je van de uitslag? Maak je kans? We zitten bij die als de 19, dus alles wat mij is genomen is leuk meegenomen. We hebben een leuk feestje kunnen bouwen met de mensen en dat is voor ons genoegdoening. Samen met de mensen vastelovend vierde geiden doen. Ich sag es du und alles Glück sind die ganze Brief. Dan müssen wir für was wir erfüllen auf das Kind. Hey, wo sind die Biene? Wo sind die Biene? Das Schimmel am Bastelaufen. Hey, wo sind die Biene? Wo sind die Biene? Das Schimmel am Bastelaufen. Regulierde. Een van de grote favorieten. Wie ging het? Nou ja, het ging fantastisch. Echt, het is altijd geweldig met. En we hoeven een beetje op hopen dat het feest voor Frans Limburg, dat gebeurde gewoon. Ja. Wie veurde dat, het podium? Nou, het speelt natuurlijk ieder jaar fantastisch om dit te mogen doen. Maar vandaag wordt het weer nog een schepje erop, denk ik. Ja, waarom was dat zo? Ja, ik weet het niet. Gewoon het enthousiasme. Dus ook gewoon voor het publiek. Zeg maar tot halverwege de zaal. Iedereen stinkt gewoon met te doen. Iedereen wordt enthousiast. Ja, en deze zelf vanzelf een schepje erop, denk ik. Ja, dus ja. De wc's zijn hier een beetje schoon. Ja, wel redelijk. Ja, daar zien we voor, hè. Dat is dan altijd weer dat schoon. En wat moet je meer schoonmaken dan? Alleen de wc's. Alleen de wc's? Alleen de wc's. En daar hangen allemaal die muzikale behoeftes hangen er allemaal in. Hangen er allemaal in, ja. Huur ze die ook? Nee, die huur ze niet, jong. Nou. Spieken wat de zin van het weg. Ik ben ver, ik
ben er verkloot, mijn gezicht is gesminkt, nog geen kleur in een hoofd. Ik heb nu veksken aan en een vlakje in goed, was te loven in Limburg, 3 dagen al goed. Wie wilt dan ook van LVK? Ja, dat is altijd een belevenis om op de bühne te staan. En ja, ook dit jaar weer is gewoon, de grip van geweldig. Genieten is het echt gewoon. Had je veel zenuwen van tevoren? Veel zenuwen van tevoren? Ja, maar Suze, nee. Nee, helemaal niet. Nee, goed. Dat is wel een beetje gezonde spanning natuurlijk. Ja. Maar ja, ikzelf moet ik puur van mezelf kallen, ik heb geen zenuwen. Waar spanning, dus een beetje adrenaline nodig om het goed te doen. Ja. En volgens mij lukt het ook redelijk, dus ja, goed. We zijn beneden, we luisteren naar de uitslagen en je hoort vanzelf. Ja. Zei ze? We luisteren naar de uitslagen en je hoort vanzelf, hè? Ja, wel goed, dat moet nog even. Wat verwacht je ervan? Volgens mij wordt de eerste helft, dus volgens mij moet er nog een stuk of 11. Ja, goed. Dus koffiedik kijken, hè. Wordt dat fijn in de jury over en dan komt het helemaal goed, denk ik. Hey, succes! Dankjewel. Je zit Dio XL met de straat op. Ja. Weer met de straat op. Weer allemaal veel vastelavond te gaan vieren, hè. We gaan allemaal de straat op, want het is vastelavond. En lukt dat een beetje in Maastricht? Ja, Maastricht is het epicentrum van de vastelavond op straat. Dat kan niet anders, hè. Maar dat lukt in gans Limburg. Want de optochten, de appelsinen gooien, overal is wel gek te doen. En iedereen gaat de straat op. Wil ze naar een café komen, zal ze toch de straat op moeten, hè? En het kracht van de vastelavond is een bekende tegen te komen. Soms die ze ja niet meer gezien hebt. En dan komt ze niet op de straat tegen. Ja, met een glas bier. Ja. Het is heerlijk en zalig om die vastelavond te vieren op de straat. Je vult dan nou het LVK, maar je hebt dat ermee gedaan, hè? Ja, DuXL bestaat 8 jaar en we maken voor de 6e keer een stoel met LVK. Daar zien we enorm groeten en het volk heeft zich toch gekozen en het voelt als een bekroening op al dat werk wat ze 10 jaar door is. Want we staan op een 120 podia per jaar, zo gaat het gemiddeld. En dit is toch de bekroening van zo'n podia, dat hebben ze als amateurartiest. Want dat zien we. We doen het niet voor ons broed. Anders waren we een stuk maken naar u. Dus het is gewoon als hobby. Dus als amateurartiest is dit een geweldig podium. En met zoveel volk en enthousiasme wat ze voelt. Ja, een feestje is het. En bekroening op het werk. Waarom fan van Dio XL? We zien het achtergrondkoor. Het achtergrondkoor? Ja. Hebben we dansen en zingen? Ik ga overal mee. Ja, mag even. Ja. We zingen niet gans voor plekje groen, zeg maar. En de rest gaat dus inderdaad door. En wat is de kracht van het liedje? Dat het heel kort en krachtig is en dat ze dus het meteen iets met zingen. Zijn er nog zenuwen dan, of niet? Ja, zeker spanningen zien er altijd, hè. Altijd spannend van, goh, wie gaat het? Ja, van, valt ze niet van de trap? Gaat het allemaal goed? En ken ik mijn tekst? Ja, weet je wel, die dingen, dat blijft toch altijd spannend. Maar wel heel leuk. Dat is wel echt live zingen dus. Ja, we zingen zeker live, wat dacht ik dan? 1, 2, 3. De straat op, de straat op, kom allemaal de straat op, de straat op, de straat op. De weer is feest. De straat op, de straat op, kom allemaal de straat op, de straat op, de straat op. Want daar, ja daar, vieren we feest. Oh, dat was vast, hè? Schitterend.